Goedemiddag, dames en heren. Overlegcomité heeft sinds deze ochtend de coronasituatie besproken. We hebben gekozen en we hebben beslist voor een voorzichtige en realistische aanpak waar we bijzonder sterk inzetten op vertrouwen. Nous avons choisi pour une approche prudente et réaliste, largement fondée sur la confiance. Waarom die aanpak? Ja, als je kijkt naar de situatie in de ziekenhuizen, we kunnen niet zeggen dat we de voorbije dagen veel goed nieuws gekregen hebben vanuit de kant van de ziekenhuizen. We zien dat de druk nog steeds bijzonder hoog is. Vooral in onze intensieve zorgen blijft de druk hoog. We zien ook dat in de ziekenhuizen meer jonge mensen opgenomen worden en dat ze er vaak erger aan toe zijn. Als we kijken, dan zien we dat van de mensen die opgenomen worden in de ziekenhuizen ongeveer 1/3 doorstroomt naar intensieve zorgen. Dat is hoger dan wat we tijdens de eerste en de tweede golf hebben gezien. Het resultaat daarvan is dat zorg voor andere patiënten wordt uitgesteld. En dat is geen goede zaak en ik weet dat we dat al vaak vermeld hebben, maar ik zou het toch voor een stuk concreet willen maken. Een geval dat mij deze week is uitgelegd, een jonge 30er, geen coronapatiënt, diagnose gekregen dat hij een hersentumor had. In principe moet je dan zo snel mogelijk een biopsie kunnen doen van die tumor. Het resultaat was dat men in dat ziekenhuis gezegd heeft, wij kunnen die biopsie nu niet doen, want we hebben geen plaats op intensieve zorgen om het te doen. Zo verhalen zijn er in de ziekenhuizen in ons land, zo zijn er honderden. Mensen die een hartklepvervanging moeten doen, waar men zegt, we zouden dat nu willen doen, maar we gaan u vragen om een paar weken te wachten. Dit is de realiteit die we vandaag zien in onze ziekenhuizen en het is belangrijk om dat aan te geven. Als de druk in intensieve zorgen te hoog is, dan is de impact daar voor coronapatiënten, want die impact is er ook voor mensen die andere aandoeningen hebben die niets met COVID te maken hebben. COVID raakt ons allemaal, ook degenen die eigenlijk niet besmet zijn. Donc l'impact et la pression restent très importants. Et c'est clair que le visage de la pandémie a changé. Nous ne combattons plus le même virus qu'il y a un an. Le virus et ses variants sont beaucoup plus virulents et beaucoup plus contagieux et beaucoup plus agressifs. C'est d'ailleurs cette virulence augmentée de ce virus qui nous a poussé il y a quelques semaines à décider d'instaurer une période de pause pendant les vacances de Pâques, une pause de 4 semaines. Et nous savons tous autour de la table ici que c'était une décision qui n'était pas facile à prendre et qui était clairement pas facile pour la population. La bonne nouvelle, c'est que ces mesures nous ont aidés. On a vu que le nombre de contaminations clairement a baissé au cours des semaines passées. On a vu que le taux de reproduction est passé en dessous de 1 et on voit aussi que le taux d'hospitalisation commence quand même à descendre. Et donc c'est positif parce que ça montre que nous ne sommes clairement pas dans une augmentation exponentielle comme certains avaient pensé avaient cru que ça allait se passer. On n'est clairement pas dans cette situation-là. Et peut-être qu'aujourd'hui, on a dépassé le pic, mais ça doit se confirmer. Ce n'est pas encore clair aujourd'hui si on peut dire qu'on a dépassé le pic. On doit aussi avoir l'honnêteté de dire que quand il y a eu 25 000 personnes la semaine passée qui ont fait un test positif, ça veut dire que le virus est très, très prudent, très, très présent et circule au sein de notre population. Dat is de reden waarom het overlegcomité beslist heeft om die paaspauze van een paar weken geleden, om die paaspauze van 4 weken volledig aan te houden. Een van de redenen dat we dat gedaan hebben, is omdat we wilden dat de scholen opnieuw konden opengaan na de paasvakantie. En dat zal het geval zijn. Deze maandag zullen de scholen opnieuw opengaan. Les écoles ouvriront partiellement à distance pour le 2e et le 3e degré. Et on fera une évaluation
avant le début de mai pour regarder quelle est la situation et comment elle peut évoluer. Mais je laisserai les ministres-présidents compétents expliquer quelles sont les mesures prises pour l'enseignement. Zondagavond loopt ook het reisverbod af voor niet-essentiële reizen. In de plaats van het verbod op reizen voor niet-essentiële reizen komt er een zeer strikte opvolging van testing en van quarantaine op basis van een nieuw samenwerkingsakkoord. Ter herinnering, wie terugkomt uit een rode zone, die moet in quarantaine gaan voor minstens 7 dagen en moet een test laten afnemen op dag 1 en op dag 7. Dat blijft zo tot het moment dat we kunnen overstappen op het Europees systeem van green certificates op basis van vaccinatie en op basis van testing. Dat wil zeggen dat er een controle zal zijn op het invullen van de PLF, de Passenger Location vormen, dat de politie zal nagaan of personen die de quarantaine moeten respecteren zich moeten laten testen, of zij die testen effectief hebben laten uitvoeren. Laat het duidelijk zijn, er blijft nog steeds een negatief reisadvies gelden naar en van rode zones. Vanuit het overlegcomité zijn we van oordeel dat dit niet het moment is om zichzelf of andere mensen in gevaar te brengen door te reizen. Dit is niet het moment om te gaan reizen. Het is ook belangrijk dat de Europese regels met betrekking tot niet-essentiële reizen buiten de Europese Unie, dat die blijven gelden. Ça nous a amené à évoquer aussi naturellement la fin de la période de pause de Pâques. Le 26 avril, les magasins pourront de nouveau ouvrir sans le système de rendez-vous. Ça veut dire qu'il y a une grande responsabilité chez nos autorités locales, aux villes et communes pour éviter qu'il y ait trop de rassemblements, qu'il y ait de la foule dans les espaces commerciaux. Les métiers de contact non médicaux pourront eux aussi reprendre leurs activités à ce moment-là et les rencontres à l'extérieur passeront de 4 personnes de nouveau à la possibilité de se rencontrer à 10 personnes à l'extérieur, naturellement en respectant les distances, etc. Dans le secteur culturel, événementiel et sportif, où chacun clairement aspire une reprise des activités, les ministres de la Santé lanceront rapidement ensemble avec les ministres compétents et les autorités locales la possibilité d'une série d'expériences et de projets pilotes qui sont clairement dans une assise scientifique. Ceci pour mieux comprendre quelle est la manière sûre de pouvoir organiser des événements, mais aussi pour nous donner la capacité d'organiser cela et de regarder quelle est la meilleure manière de pouvoir organiser cela. Die piloot- en proefprojecten, cultuur, evenementen en sport, die zullen goed wetenschappelijk ondersteund moeten worden, maar moeten ons helpen om op termijn de heropeningen goed te kunnen voorbereiden. Het moet de basis zijn van een nieuwe aanpak. Een nieuwe aanpak die veilig is en die verantwoord is, maar die veel meer zich baseert op risicobeheersing, in plaats van steeds een beslissing te moeten nemen dat bepaalde activiteiten simpelweg verboden worden. Dat wil zeggen dat we ook een stuk meer gebruik gaan maken van sneltesten. Sneltesten die sinds een paar weken in ons land beschikbaar zijn voor het breed publiek, die ook gebruikt worden in de professionele context. Tijdens de eerste golf hebben we onze samenleving volledig op slot gezet. Tijdens de tweede golf hebben we beslist om bepaalde sectoren te sluiten. Nu willen we een andere methode gebruiken. Niemand wil die methodes van het verleden nog gebruiken. Op termijn moeten we gaan naar een nieuwe aanpak die veel meer gebaseerd is op risicobeheersing. Dat brengt mij bij de vraag tot breder perspectief. En dat is een vraag die velen gesteld hebben. Ja, hoe lang gaat dit nog duren? Het is een vraag die we ons allemaal gesteld hebben. Ik denk dat ik u aangegeven heb dat we niet blind kunnen zijn voor de kritieke situatie die we in onze ziekenhuizen hebben. Maar we zijn ook niet doof voor de vraag tot perspectief en een vraag tot echt perspectief. En dat is een vraag die leeft bij jongeren, dat is een vraag die leeft in de horeca, dat is een vraag die leeft in de cultuursector, dat is een vraag die evenzeer leeft bij grootouders die graag hun kleinkinderen eens echt zouden willen vastpakken. Het is duidelijk, dit zijn waarschijnlijk de laatste weken
Maar die laatste weken die zijn bijzonder zwaar. De laatste loodjes wegen het zwaarst. We zijn ons zeer bewust van het feit dat deze laatste weken bijzonder moeilijk zijn. Maar eigenlijk is er op al die vragen die gesteld zijn, daar is maar één antwoord op. En dat antwoord is vaccineren. Vaccineren en nog eens vaccineren. Et dans ce domaine-là, il y a quand même plein de moments décisifs qu'on a vus les jours passés et qu'on va voir. Hier, le 2 millionième vaccin a été administré dans notre pays. On a aujourd'hui eu la bonne nouvelle qu'on va avoir 1,3 million de vaccins de Pfizer en plus que ce qu'on avait été promis pour les semaines qui viennent. Et rien que cette semaine, dans un centre de vaccination, au moins 500 000 vaccins vont être administrés. En d'autres termes, après tous les obstacles et toutes les incertitudes de ces derniers mois, c'est clair que le déploiement de la vaccination devient de plus en plus une vraie base solide sur laquelle nous pouvons planifier des réouvertures. Die vaccinatie en vooral die versnelling van vaccinatie, die geeft ons eigenlijk een echte rugdekking om te kunnen kijken op welke manier we onze maatschappij, ons sociaal leven opnieuw kunnen normaliseren. En dus het overlegcomité heeft dan ook afgesproken om 2 volgende grote stappen te baseren op 2 belangrijke vaccinatiemijlpalen. Eerste vaccinatiemijlpaal is het moment waar 7 op de 10 65-plussers hun eerste vaccin zullen gekregen hebben. Na de vaccinatie moet je eigenlijk rekenen op 2 à 3 weken om ervoor te zorgen dat het beschermingseffect in ons immuniteitssysteem van het vaccin zich kan ontwikkelen. We gaan ervan uit dat dat moment, waar dus de overgrote meerderheid van de 65-plussers hun immuniteitsreactie zullen gekregen hebben, dat dat moment ongeveer rond 8 mei zal plaatsvinden. Wanneer de situatie in de intensieve zorgen op dat moment zal verbeterd zijn, dan schakelen we over naar een breed buitenplan. Breed buitenplan, dat wil zeggen georganiseerde buitenactiviteiten, sport zonder publiek, terrassen, pretparken, evenementen van maximum 50 personen enzovoort. De precieze protocollen die zullen in de komende dagen worden bepaald. Dat wil ook zeggen dat we van oordeel zijn dat op dat moment, op 8 mei, de avondklok kan vervallen. In de plaats komt er een regel waar tijdens de nachturen, dus tussen middernacht en 5 uur 's morgens, een maximum 3 personen samen buiten kunnen zijn, maar de avondklok kan in onze ogen in de schuif. Er komt ook ruimte voor 2 contacten binnen. 2 contacten binnen terzelfde tijd als die uit hetzelfde huisgezin zijn. Ça, c'était le premier palier de vaccination. 7 sur 10 des 65 plus vaccinés. Et on estime que cette date sera le 8 décembre et donc on peut faire un déconfinement à l'extérieur le 8 décembre. Le deuxième palier sera franchi lorsque la quasi-totalité des plus 65 et des personnes présentant des comorbidités auront être vaccinées et protégées. À ce moment-là, nous aurons atteint un niveau élevé d'immunité. À ce moment-là, on peut passer une étape ultérieure dans le plan plein air et il y aura également la place pour un plan intérieur avec davantage d'activités à l'intérieur, naturellement, à condition que la situation dans les soins intensifs se soit normalisée. En dus, zoals ik in het begin gezegd heb, het overlegcomité heeft gekozen voor een voorzichtige aanpak. En een aanpak die zeer zwaar stoelt op vertrouwen. Vertrouwen die we hebben in vaccinatie. Het enige echte exitplan dat bestaat, is een vaccinatieplan. Maar naast het feit dat we vertrouwen hebben in vaccinatie, hebben we ook vertrouwen in mensen. Met onder andere de mogelijkheid om de avondklok eindelijk te kunnen afschaffen, geven we, denk ik, een zeer belangrijk signaal van vertrouwen. Vertrouwen wat ook wil zeggen dat een zeer groot deel van verantwoordelijkheid bij ons allemaal zal komen liggen. Eigenlijk hebben we keer op keer, als we de eerste golf verslaan hebben, als we de tweede golf verslaan hebben, hebben we gezien dat we daar kunnen in slagen als we samen die verantwoordelijkheid opnemen. Samen de verantwoordelijkheid opnemen om de basisregels te volgen,
om voldoende afstand te houden van elkaar, om weg te blijven van drukke plaatsen als we zien dat er te veel mensen samen zijn en om geen dingen te doen waarvan we weten dat we eigenlijk elkaar in gevaar kunnen brengen. Et nous voulons explicitement accorder la confiance et la responsabilité aux différents acteurs de notre société pour contribuer à créer ensemble des environnements sûrs. L'année dernière, au début de la pandémie, c'est toute la société entière qu'on a dû confiner. Au cours de la deuxième vague, on l'a fait au niveau de secteurs et ça a souvent été très dur de devoir dire à un secteur spécifique « vous devez arrêter complètement vos activités ». Je pense que maintenant, nous sommes à un moment charnière. Nous devons passer à des solutions qui sont beaucoup plus personnalisées, établir un vrai plan d'action qui mise sur des environnements sûrs, une maîtrise des risques sur des investissements dans la ventilation sur la normalisation de l'utilisation de tests, etc. Et c'est clair que quand on parle d'événements tests, d'événements pilotes qu'on va lancer dans les semaines à venir, c'est clairement dans cette perspective-là que nous le faisons. Le commissariat Corona s'attellera dans les semaines et les jours à venir à élaborer un plan d'action, mais donc un plan d'action qui est basé sur une maîtrise des risques, sur une confiance qu'on donne à tous les Belges. Je suis convaincu que travailler ensemble dans ce domaine nous rendra plus forts et nous rendra aussi plus effectifs à maîtriser cette pandemie. Voor mij is het duidelijk, we staan sterker als we samenwerken. En het laatste wat we nodig hebben, is een discussie waar we de ene sector tegen de andere sector gaan uitzetten. Of waar we de ene bevolkingsgroep tegen de andere bevolkingsgroep zouden gaan zetten. Als we nu zouden de jongeren gaan afzetten ten opzichte van de ouderen, dan is dat in mijn ogen een van de grootste fouten die we kunnen maken. Als we voorzichtig zijn en onze verantwoordelijkheid nemen, dan moeten we dat doen in de filosofie dat we dat allemaal samen doen. Hoe je het ook draait of keert, niemand van ons zal veilig zijn als niet iedereen veilig is. En ultiem zal het de vaccinatie zijn die ons allemaal die veiligheid kan geven. En dus mijn laatste oproep is, laat u vaccineren. Schrijf je in op de reservelijsten. Het zijn uiteindelijk de vaccinaties die het enige echte exitplan zullen zijn. Die vaccinatie die versnelt zienderogen in ons land. Vorige week waren we het 10e land in Europa op het gebied van snelheid van vaccinatie. Deze week zijn we het 8e land in Europa op het gebied van vaccinatie. Dat wil zeggen dat we erin geslaagd zijn samen met de deelstaten om die procedure van vaccinatie zo vlot mogelijk te laten verlopen. En we krijgen daar allemaal de voordelen van. Het is het vaccinatieplan dat het enige echte exitplan is. En het is ook daarop dat we ons gebaseerd hebben met betrekking tot de versoepelingen die kunnen plaatsvinden op 8 mei en wat we uiteindelijk in juni kunnen doen op het gebied van activiteiten binnen. En het is dat wat ons uiteindelijk ons normale leven kan teruggeven.